2 witte sterren met daarop een tekst. Ik heb die Hollywoodsterren gezien bij het Rustaveli Theater. De Mol heeft echt zoveel plezier van deze groep. Ben je bereid om Loes weg te werken? Ja. Ik moet dit kunnen. Dit moet ik kunnen. Nee. En go! 5000 euro voor de pot. Vorige week moest alweer de derde man het spel verlaten, Emilio. Hij twijfelde nog of hij voor een groepsvrijstelling moest gaan. Had hij het maar gedaan, dan had hij nog in het spel gezeten. En nu is hij naar huis. Nadat hij zijn eigen angsten had overwonnen, dat dan weer wel. En naar eigen zeggen met 5000 euro op zak door de lucht zweefde tussen 2 Sovjet-flatgebouwen. Dat is een mooi afscheidscadeau voor de rest. Dat de pot nu eindelijk gevuld is, stemt vooral penningmeester Olcay tevreden. Zij lijkt maar één doel te hebben: geld verdienen. De Mol is waarschijnlijk wat minder content. Of is die gevulde pot een mooie dekmantel? En zijn Mol en penningmeester één en dezelfde? Emilio dan maar. Hij profiteert. Ik had deze echt niet zien Ik aankomen. heb zo'n leuke dag met hem gehad in Azerbeidzjan. Niet normaal. Maar ik vind ook dat proces van dat je steeds meer naar elkaar toe groeit. En elke keer valt er iemand weg. Dat vind ik wel heavy, hoor. Het is gewoon een hele leuke jongen. Heel sympathiek. En ik vind het echt ontzettend jammer dat hij niet meer onder ons is hier in Georgië. Nou, voor mij voelt het gewoon iedere keer een beetje als liefdesverdriet. Dat je gewoon iemand verleid raakt. Ja. Waar je echt van houdt of zo. Op een gekke manier. Omdat je zo in je eigen bubbel leeft met elkaar. Ja. We zijn zo afgezonderd. Dus ja. Het is echt heel jammer dat Emilio weg is. Nieuwe opdracht, nieuwe kansen. Nieuwe, fantastisch mooie plek hier in Tbilisi. We liepen een hele lange, grote, statige trap op omhoog. En bovenaan die trap kwamen we bij een gigantisch gebouw, een rond gebouw. Het circus. Het circus van Tbilisi. We moesten naar de piste lopen. En daaromheen stonden echt 2000 hele oude klapstoeltjes. Echt zo'n ouderwets, carré-achtige setting. Goedemorgen, welkom in het Circus van Tbilisi. Gebouwd in 1939. Sindsdien hebben hier talloze legendarische lokale en Russische artiesten hun kunsten vertoond. Voor een hooggeëerd publiek, uiteraard. 2000 man sterk. Vandaag treden jullie aan in deze circuspiste. Met een zenuwslopende act die alles zal vragen van jullie concentratievermogen. Jullie moeten een kaartenhuis bouwen. 4 verdiepingen hoog. Daarvoor krijgen jullie 10 minuten. En €250 per kaartenhuis dat blijft staan.
Ieder 1 kaartenhuis. Veel succes. Op het rijtje. Ik dacht, dat moet toch wel lukken, zo'n kaartenhuis. We kregen daar 10 minuten voor. Jongens, zet hem op. We gingen allemaal achter ons tafeltje staan. En de tijd ging in. Je moet je vooral concentreren, rustig blijven. Geen trillende handjes. Steady, steady hands. En voor het weet lopen er allemaal clowns de piste in. Nou ben ik al niet een enorm groot fan van clowns. Maar nu? Oké, concentreer je, negeer ze. Dames en heren, molkandidaten, welkom in Circus Tbilisi. Waar het geld en het geluk voor het oprapen ligt. En in dit geval zelfs letterlijk, want luister goed. Op stoel nummer 8 is €50 te vinden. Ah, ik krijg tussendoor andere opdrachten om geld te winnen ook. Stoel nummer 8. Daar is €50 te verdienen voor de pot. En jullie hebben 30 seconden. Ik denk, nou, dat is niet zo moeilijk, stoel 8. Ik zoek gewoon stoel 8. Ik dacht, nou, dat ga ik ook doen. Dus ik rende naar de stoelen en er waren sommige stoelen waren opengeklapt, andere waren dichtgeklapt. Dus dat was nog niet zo eenvoudig. Jongens, stoel 8! En het drong ook al snel tot mij door dat er heel veel stoelen 8 waren. Nog 5 seconden, beste kandidaten. 3, 2... En te laat helaas. Ik zou het kaartenhuis moeten pakken, want wie weet komen dan je dromen uit hier in Circus Tbilisi. Ga weg gewoon, want ik wil mijn kaartenhuis afbouwen. Ik heb maar 10 minuten en ik heb zo geen tijd voor jullie. In Circus Tbilisi ligt het geld en het geluk voor het oprapen. Jazeker, jazeker. Iedereen is in dit circus een winnaar. Ik wil 2 kandidaten uitnodigen in het midden van de circuspiste voor een spelletje balletje balletje. Ruben stapt snel naar voren en ik denk, hé, dit is een van mijn mollen. Ik ga dit ook doen. 2 minuten, €250. 1, 2, 3, come on. Your hand out. Oké, wacht. Het was zo'n soort labyrint en dan moest een balletje moest van de ene kant naar de andere kant, zonder dat het in een andere gaat terecht kwam. Dat ziet er goed uit. Wat een feest hier in Circus Tbilisi. Gelijk naar rechts. Alhoewel het met die kaartenhuis niet echt lukt. Maar dat mag de pret niet drukken, wie weet komt dat nog. Ja. En concentreren, blijf die aandacht vasthouden. Ja! Pats, balletje in het gaatje, geen probleem, €250. En dat is gelukt. Jazeker, er is geld verdiend. Voor de pot, ik zei het al, in Circus Tbilisi is iedereen een winnaar. Wat is een circus zonder popcorn? De Piccolo's hebben een heerlijke popcornmachine binnengebracht. Met daarin zulke lekkere versnaperingen. En een circus kan niet zonder. Dus als jullie het lukt om popcorn te verkopen voor €10 molgeld per stuk, gaat dat direct in de pot. Ik speurde naar die popcornbak en ben als een razende gaan scheppen. Er stonden allemaal kindertjes in de rij met €10 in hun hand. Ik ga scheppen jij geven. Ja, die. Ja, die voor het publiek. Aan het publiek gewoon verkopen aan dit soort mensen hier. Grappig genoeg zag ik vanuit mijn ooghoek dat Loes met haar bakje popcorn de totaal andere kant op rende om daar die popcorn aan willekeurige andere mensen te gaan verkopen. Die natuurlijk helemaal geen mol geld hadden, die gewoon op de tribune zaten. Kijk even om je heen, er staat een hele schoolklas. En ik zie altijd hongerige bezoekers. Zorg ervoor dat de bezoekers zich niet bekocht voelen. Ze willen wel genoeg popcorn krijgen. Hou die concentratie vast.
Wij waren allemaal onwijs in onze nopjes. Wanneer krijg je nou de kans om onderdeel te zijn van een heuse circusact? Ik vond dit echt waanzinnig tof. En iedere keer als er weer een enorme rommel was ontstaan door een opdracht, zag ik zo'n heel schattig oud vrouwtje met een bezempje al die rommel weer wegvegen. Hoe hilarisch was dat? En weer ligt het geld voor het oprapen hier in Circus Tbilisi voor de molkandidaten. Het enige dat ze hoeven te doen is binnen een halve minuut stoel nummer 1 vinden. Stoel nummer 1 en daar ligt €50. We wachten op die ene kandidaat die de pot wil spekken. €50 onder stoel nummer 1. En jullie hebben een halve minuut. Er zijn maar 2000 stoelen in dit theater. Nog 10 seconden om die ene stoel te vinden en het is gelukt. U heeft prijs hier in Circus Tbilisi. €50 voor de pot. Ik moest ontzettend lachen. Ik vond het een hele feestelijke sfeer ineens. Het werd steeds drukker ook in de arena. Er kwamen steeds meer mensen bij. Er kwam een vrouw met een roze tutu en een soort belletje dat de hele tijd aan het rondbellen was. Ook best wel irritant voor de concentratie. Ik denk, ik ga dit gewoon halen. Ik heb er 1 staan, ik heb de tweede staan en ik wil daar een kaart bovenop leggen. En dan hoef ik nog maar 1 driehoekje te maken. Ah, nee! Nog meer gezelligheid hier in Circus Tbilisi. Jullie mogen gaan limbo dansen, want wat is een feest zonder limbo dansen? Hoe dieper, hoe meer geld voor de pot. Daar gaat hij, Ruben! Jazeker, de lat mag ook lager. De lat mag ook lager. Hoe lager, hoe meer geld. Want ik zie Olzin nog niet gaan, ik zie Jan nog niet gaan. En daar gaat hij, daar gaat hij. Hij valt om. Ja, dat gebeurt wel vaker. Hij probeert het nog een keer. Jazeker! Als laatste gaat Olzin op de knieën, maar wat maakt het uit? Vroeger heb ik gymnastiek gedaan, dus op zich moet ik nog wel enigszins ergens lenig zijn. Nog 10 seconden voor het limbo dansen. Jullie leggen de lat steeds lager. En in dit geval is dat een hele knappe keuze. En ze gaan samen. Stine en... Jazeker, jazeker. En de tijd is om. Ja, de kaartenhuizen, ze staan nog steeds niet. Terwijl Olzin bezig is en een tweede etage is. De rest doende met de fundering, zou ik willen zeggen. En het enige dat telt, is geld. Geld voor de pot wel te verstaan. En het ligt hier voor het oprapen. Het enige dat jullie hoeven te doen, midden in de piste, is geld op een stapeltje zetten. Zo hoog mogelijk opstapelen. En als het lukt om het touwtje te halen met de geldtoren, verdienen jullie maar liefst €100 voor de pot. En daarvoor krijgen jullie 2 minuten. Ik ging de geldtoren doen en dat leek een makkelijke opdracht. Maar toen kwam er zeepsop uit de lucht. Allemaal zeep, belletjes zeep, dat geld werd spekglad. Toen dacht ik van, nou, weet je, laat me hangen. Gaat hem niet worden. En de tijd is voorbij. Ook dit is niet gelukt. Hier in Circus Tbilisi, maar wie weet gaat het lukken met het kaartenhuis. Yes, duizend ballonnen. En in een van de ballonnen zit €500. €500 voor de pot. Jullie hebben 1 minuut. Ja, €500 in een van de ballonnen. Op mijn knie gaan zitten. En dan zat ik met mijn handen al die ballonnen kapot te knijpen. En ik ben zelfs een nagel verloren. Jullie hebben nog 10 seconden. Nog 10 seconden voor de ballonnen. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Nog 1 keer 2. 1. Die laatste ballon. En de tijd is rond. Stop met de ballonnen. Ik heb hem! En zag ik dus opeens €500 liggen. In de pocket. Hooggeëerd publiek, dank u wel voor uw prachtige aanwezigheid. Dank u wel voor deze heerlijke show.
interessant natuurlijk dat Loes nou net die €500 heeft gevonden. Toeval of niet? Ik weet het niet. Jullie moesten een kaartenhuis bouwen. €250 per kaartenhuis dat blijft staan. Nou, dat is niet gelukt. Maar toch heb ik van jullie genoten van wat er hier in deze circuspiste is gebeurd. En er is ook geld verdiend, ook al hebben jullie geen kaartenhuis gebouwd. In totaal hebben jullie het helemaal niet slecht gedaan. €1640 is er verdiend in dit circus. Hoppa! En het was een prachtvoorstelling. Tot vanmiddag. Tot vanmiddag. Hé, jongens. Lekker, jongens. Ook al bleken we niet echt goed te zijn in kaartenhuizen bouwen, hadden we toch €1640 bij elkaar gespeeld. Nou, ik was tevreden. Ik wilde heel even... We hebben nu eindelijk geld, een beetje geld in de pot. En Oltje is nou de hele tijd penningmeester. Oh, ja. Zijn we daar nog allemaal blij mee? Of willen we dat voor huis zou houden? Oltje is natuurlijk vanaf het begin penningmeester geweest. En daar zijn tot nu toe helemaal geen vragen over gekomen. En ik dacht, laat ik het onderwerp nou eens aansnijden. Kijken wat er gebeurt. Maar jij wil graag penningmeester worden, want dat heb je niet horen zeggen nog. Ik hoef het niet per se te zijn, maar als niemand zegt van ja, ik wil het dan. Ben je een beetje goed met geld? Nee, ik ben een muzikant. Ben je te vertrouwen? Ja, natuurlijk ben ik te vertrouwen. Oh man, ga ik nou weer met jou zo lang in je ogen kijken? Nou, ik zie eigenlijk geen reden waarom we op dit moment penningmeester Ja, wat is de reden? Wat is de reden? Nee, het is puur gewoon... Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik vertrouw Ruben niet met het geld. Ik ben... Ja, maar is het dan niet juist, ik ook niet, is het dan niet juist een goed idee om wel het geld te geven? Eens kijken wat hij ermee doet. Nou ja, voor mij komt Ruben niet over als een geschikte penningmeester. Alhoewel ik een aardige knapper vind, hoor. Maar ja, gewoon... Ja. Ik denk dat hij andere competenties heeft. Wauw. Ik was daar best wel van gechoqueerd. Ik bedoel, uiteraard heb ik mijn penningmeesterschap tot nu toe gewoon heel goed gedaan. Nou, handel in de lucht, wie graag Ruben als penningmeester wil. Nou, dan... Oké, dat is... gelijk spel, dat schiet niet op. Nee, maar dan ga ik mee en dan krijg jij het, dan zijn we met z'n vieren. Maakt niet uit, is prima. Oké. Dat vond ik raar. 3-3. Olje geeft doorslag. Iedereen gaat er weer in mee. Why? Nou, ik zal ervoor zorgen dat ik een schaduwboekhouding zal bijhouden. Ja, dat vind ik zodat we een goed weten wat Ruben in ontvangst neemt. En ook nee, maar better safe than sorry. Ja, een adjunct. Ik vind het geen probleem. Ik zal wel onze controller worden. Je hebt altijd een CFO en daarnaast is altijd een controller. Ik ben een controller. Is goed. Ruben, wees gewaarschuwd. Geen gekke dingen doen, want we zitten er bovenop, vriend. Hé, Ruben. Ja, Jan. Jij zit natuurlijk in een verbondje met Loes. Vertrouw jij Loes helemaal? Ja en nee. Ik ben op mijn hoede, laat het zo zeggen. Oké. Ik ben wel op mijn hoede. Dan vind je dat wij iets samen zouden moeten doen? Zou interessant kunnen zijn. Jan is natuurlijk, nadat Emilio weg is, op zoek naar nieuwe kameraadjes. En ik dacht, nou prima, laten we eens even kijken waar hij mee komt. Hoe zat het met Emilio? Waar zat hij op? Weet je dat? Ja, dat weet ik wel, ja. Maar goed, hè, als ik die informatie nu met je deel, terwijl je zegt... ja, dat zou een mogelijkheid kunnen zijn. Maar wanneer ga je me dat vertellen? Daarvoor zullen we eerst een sterk bondje moeten sluiten. Oké. Denk ik. Dat is vrij cruciale informatie. Ja, dat is vrij cruciale informatie. Nou Jan, dan sluiten we toch een heel goed bondje. Hé, je kan me toch vertrouwen? Is goed. Ga ik met Loes praten? Ja, hier niks over zeggen. Zeg ik niks over? Want misschien is zij het wel. Misschien is zij het wel. Nee, natuurlijk bespreek ik dat niet met Loes, Jan. Maak je geen zorgen. Ik vertel niks aan Loes. Wij praten gewoon later nog een keer. Ik praat later. Ja? Middag. Hallo. Ruben, gefeliciteerd met je nieuwe taak. Met deze toch wel verantwoordelijke aanstelling. Penningmeester zijn. Het is meer dan alleen geld tellen. Dus ik zou jou graag heel even 1-op-1 willen spreken. Huh? Wist Ruben het dan? Want waarom wilde hij eigenlijk opeens dat penningmeesterschap wisselen? Ruben, luister goed.
Jouw medekandidaten gaan zo dadelijk door de stad racen. Ze moeten langs verschillende punten gaan, maar bij elke tussenstop verdwijnt er 1 auto. Dus er is maar 1 die als eerste en daarmee als enige bij mij binnenkomt. Stoelendans met auto's. Dus elke keer als de kandidaten op een andere plek aankwamen, was er 1 auto minder en viel er een kandidaat uit. Elke kandidaat krijgt een andere beloning mee. Alleen degene die bij mij binnenkomt, daarvan wordt de beloning ook echt verzilverd. En nou voel jij hem natuurlijk aankomen als kersverse penningmeester. Jij bent degene die de verdeling gaat maken. En denk er goed over na, want als er geld binnenkomt, dan wordt dat verdubbeld. Dat is best lekker. Als nieuwe penningmeester maak je meteen goede indruk. Als er jokers binnenkomen, krijg jij precies hetzelfde als de kandidaat die over de finishlijn is gekomen. Dus die verdeling die is best belangrijk. Kijk, hij staat na te denken. Ja, het is een dilemma. Wij hebben op dat moment natuurlijk geen idee waar dit over gaat. We zien alleen maar Art met Ruben praten en Ruben heeft het ontzettend lastig. Nou ja, het is wel iets persoonlijks, want hij kijkt ons allemaal indringend aan. Nou, hij kijkt een beetje hulpeloos eigenlijk. Ja, maar ja, dat is een beetje Ruben's blik, toch? Welke keuzes krijg jij van Art, Ruben? En waarom krijg ik die keuzes niet? Want ik was tot dusver een hele talentvolle, super georganiseerde penningmeester. Gespannen kopjes, Ruben. Jullie gaan zo meteen door de stad racen. Iedereen krijgt een andere beloning met zich mee. En om te verzilveren wat jullie is toegewezen, moeten jullie een route volgen en uiteindelijk bij mij uitkomen. Dat doen jullie met verschillende auto's. Die herkennen jullie aan het MOL-logo achter de voorruit. Maar bij elke tussenstop is er 1 auto minder. Alleen datgene wat bij mij uitkomt, bij de finish, kan ook echt verdiend worden. Maar wie kreeg nou wat mee? Ruben, de verse penningmeester, heeft een verdeling gemaakt. Er waren 5 enveloppen. Er was een envelop met niets, een envelop met 1 joker, een envelop met 2 jokers, een envelop met €500 en een envelop met €1000. Jullie mogen nu voor jezelf even kijken op je briefje. Dan weet je waarvoor je raced. Ja, het was voor mij vreemd, want ik had de envelop met niets. Toen ik mijn envelopje kreeg, zag ik dat ik €1000 had gekregen. Dus ik besefte me ook wel dat Ruben mij vertrouwde. Anders zou je me geen €1000 geven. Ik krijg slecht nieuws, maar toch ook een beetje goed nieuws. Want er zit geen geld in, maar er zit wel de kans in op 2 jokers. Ah! Er staan zo dadelijk 5 auto's voor jullie klaar. Die brengen je naar de volgende bestemming. Stiekem hoop ik toch wel dat Jan als eerste aan zou komen. Want ik vind die 2 jokers toch wel heel erg interessant. We werden losgelaten op een grote rotonde. En ik zag geen enkele auto met een logo. Ik vond het echt spannend. Voor mij was een drive om ervoor te zorgen dat er geen jokers binnenkwamen. We gaan allemaal gewoon als een kip zonder kop op zoek naar onze auto. Fuck jou. Ik had mijn joker en ik dacht, yes, ik ga proberen die joker naar de finish te krijgen. Waarom zie ik het nou niet? Ik sta zo weg. Oh, ga wat ervan. Go, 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 go. Go, go, go. Drive. We're very rush. We like to go, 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 and the go, go, go. Dit gaat goed. Die 2 jokers, die ga ik gewoon binnenhalen. Yes, yes, yes! En toen wees dus een man een bepaalde kant op. En daar stond een busje klaar. Met een logo. Oh, damn it. Veel tijd verloren. Ik zag vanuit mijn ooghoek al Simone waarschijnlijk de goede kant op rennen. En ik dacht, nou, ik hol gewoon even Simone achterna. Simone stapte in haar auto. Ik vond ook mijn auto en stapte ook in. Oh, wat is dit fucking vet. Where are we going? You know where we're going? You don't know. Eigenlijk kan ik niks verliezen. Of er komt geld in de pot, of ik ga jokers pakken. Als Olcay ook maar een vleugje geur van geld in de neus krijgt, rent zij als een gek. Dat weten we allemaal. She loves money. Dus ik dacht, die geef ik €1000. Hallo. Kijken wat ze ermee doet. Thanks. Oeh.
moeten we niet kijken hoe die man rijdt. Loes gaf ik €500, omdat zij en op mijn radar staat, maar ook een bondje is. Dus ik wilde haar en in vertrouwen nemen, maar tegelijkertijd ook weer niet te veel geld laten verspelen. Jan is natuurlijk snel. Thank you. Ik ben een soort van bondje met hem aan het gaan. Ik pak vanaf de Liberty Square de metro naar metrostation Rustenvalley en vind een van de 4 molauto's. Dus is het een idee als ik zijn vertrouwen probeer te winnen door hem 2 jokers te geven. Pak vanaf Liberty Square de metro naar metrostation Rustenvalley. De metro daar. Do you know metro? Metro, underground. Metro. Metro? Metro? That way. Thank you. Sir, can you drive faster, please? Sir? Hurry. Metro. Square. Rose Revolution. We moeten allemaal zoeken naar de metro. En dat zijn we allemaal ongeveer gelijktijdig. Ik kom daar ineens Tine tegen, ik kom daar Simone tegen. Loes is er ook. OJ is nowhere to be found. Maar uiteindelijk stappen wij allemaal in dezelfde metro. Liberty Square, de metro. Metro en naar metrostation Rustenvalley. Next station, Rustenvalley. Oké. Rustenvalley. Vervolgens kwamen we uit de metro. Do you know where? Sorry. Do you know where? Oh, okay. Never mind. Ja, en toen ontstond er wel een tamelijk chaotische situatie. Want we moesten op zoek naar de Rose Revolution Square. Loop, aan de kant. Do you know Rose Revolution Square? Rose Revolution where? You don't know? De opdracht heette chaos en inderdaad, het was een totale chaos. Do you know where Rose Revolution Square is? Ik ben ook meteen weer gaan vragen. Revolution Square? Ze begrepen niet precies wat ik zei. Maar dat snap ik wel. Jan die ging meteen underground. En toen had ik de neiging om achter hem aan te rennen. Dat ik, ja, nee, maar ik heb echt geen idee. Waarom gaat hij naar beneden? Waarom gaat hij naar beneden? Ja, en daar ga ik een beetje de mist in. Ik kijk, ik steek onder de weg over en ik besef niet dat ik op dat moment ontzettend dicht bij de auto's ben. Maar ja, ik zie de auto's niet, dus ik ga terug onder de straat door. I'm sorry. Rose Revolution Square, where? Rose. Maar op een gegeven moment hoorde ik dat het aan de overkant moest zijn. That, precies. Dus met gevaar voor eigen leven ben ik overgestoken naar de overkant. Op een gegeven moment zag ik Loes oversteken. En ik dacht, die weet waar ze naartoe rent. En ik had zelf ook het gevoel dat daar een plein was. En dat ik ook daar naartoe moest. Sir, Rose Revolution Square. Rose Revolution Square. Sir, how do I cross the road? Under? Rose Revolution Square. Yes, the wall? Oké. Waar is die zebrapad? Let's go. Na het oversteken vond ik vrij snel het busje. En ik heb mij inmiddels geprofileerd als iemand die niet van de adrenaline ontruchter is. Maar ik vond het ontzettend leuk. Je moet zoeken, dit zijn ze niet. Dit zijn ze wel. Hij pakte gewoon de buit die al die tijd recht voor mijn neus stond. Wat een sukkel was ik. Ik was zo verdrietig totdat ik weer een andere auto zag met het molteken. Dus ik mocht er alsnog door naar de volgende ronde. Sir, I'm really in a hurry. Can you go speedo Gonzales, please? Gonzales? Zoom! Like lightning, zoom!
Nou, ik denk dat ik de eerste ben die achterblijft. Ik zag die andere, ik zag Loes al oversteken. Ik zag Jan, die rende vooruit. En ja, eigenlijk was dat mijn eindpunt. De finishlijn was voor mij Rose Revolution Square. Time is money, time is money. Thank you very much. Very nice evening. Yes, you too. Ga op zoek naar een van de 3 molauto's. Alright. Op zoek naar molauto's. Go, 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 go. We're very hurry. Ik heb zo'n idee dat ik naar de overkant moet. Waarom weet ik niet. Sir, how long? How long? It's 5 minutes maximum. Maximum 5 minutes, oké. Excuse me. Toen kwam bij de één laatste plek. Maar ik had vanuit mijn ooghoek gezien dat Loes over een loopbrug was gegaan. Dus daar moest ik naartoe. Do you maybe know? Yes? Yes, come! Oh, yes! Oh, dat was een ster. Hi, thank you. Staat daar wel een Mercedes-busje? Ik denk dat Loes op mij voor ligt. Lijkt een consulaat. Stine denk ik ook. Maar Simone heb ik al een tijdje niet gezien. Dus of die ligt heel ver voor. Maar mogelijk heeft die haar auto gemist. Want ik vind binnen no time 1 auto met het logo van Wie is de Mol. We go! Toen ik eenmaal aankwam bij mijn laatste punt, zag ik geen enkele molauto meer. Ik was uitgeschakeld. Thank you. Ga op zoek naar een van de 2 molauto's. Ik lig gewoon aan kop. Maar goed, ik weet natuurlijk niet hoe lang die zoektocht naar die 2 auto's gaat zijn. Ik lag in de tweede positie. En dat vond ik best ingewikkeld met die envelop met niets erin. De auto. Ik wist niet wat Loes had. Had ze jokers? Are you? Had ze geld? Are you one of them all? oui. Really? Yes! Jezus, sorry. Ik moet nu wel zo'n achterstand hebben opgebouwd op wie er dan ook nog voor me ligt. I wanna, you know, get the finish alive. Oeh. Ik moest aan de Peace Bridge en daar zou het einde zijn. Wie als eerste terug is bij de brug, krijgt de inhoud van de envelop die je in het begin hebt gezien. Yahoo! Peace Bridge. Peace Bridge. Peace Bridge. Peace Bridge? Do you know where the Peace Bridge? Понимаю, прямо. Well done. Yes! Well done. Holy crap. Ah, damn it. Je bent de eerste. En dat betekent dat wat jij hier over de finishlijn brengt, dat is verdiend. Ja. Hoeveel was het ook alweer? 500 euro. Dan heb ik nog beter nieuws voor je, want het is niet zomaar 500 euro. Al het geld dat als eerste over de finish zou komen, zal worden verdubbeld. Dus jullie hebben nu verdiend 1000 euro. Boom. Very nice. Penningmeester. 1000 euro dankzij jouw tactische keuze. Well done. Een beetje jammer dat ik die 1000 niet kreeg, maar goed, het is... Gefeliciteerd. Op een bepaalde manier overheerste toch een beetje teleurstelling. Omdat ik natuurlijk ook wel graag wat de jokers had willen verdienen. Hé, maar wel 1000 euro in de pocket. Very nice. We hadden als groep nog steeds 1000 euro verdiend. Toch wel teleurgesteld over het feit dat ik die 1000 euro niet veilig naar de overkant had kunnen brengen. Maar ja, weet je, aan het einde van de dag gaat het natuurlijk om de pot. En de pot is een groepsinzet. En die staat volgens mij nu op echt een sky-high bedrag van 8.450 euro. Dus al met al, missie geslaagd. Ja. Jan, hij voelt zich alleen. Dus hij is wel op zoek naar een partner.
die begonnen in mij te zoeken. En dat mocht ik natuurlijk niet met jou overleggen. De motherfucker. Het is nu gewoon een punt gekomen in het spel dat het echte schaken is begonnen. Als ik dan nu Jan wel ga gebruiken om eens even te vissen op wie Emilio zat, want dat weet Jan natuurlijk. Dat wil hij nog niet zeggen. Dus dat ik een soort van... Ja. Nepbondje met hem aangaan. Hoe meer informatie, hoe beter. En hoe meer verwarring, hoe beter. Ik ben benieuwd of hij ook naar jou toe komt. Ja, Jan heeft net even geprobeerd te vissen bij mij in hoeverre ik jou te vertrouwen vond. En hij wilde informatie delen, ja. Die probeert natuurlijk tussen ons in te komen. Wat ik snap, want je moet iets, je bent alleen. En je hebt inderdaad ook vrienden nodig in dit spel. Dat klopt. Maar welke vrienden? Interesting game. We kunnen het allebei doen, hè? Allebei zeggen dat we een bondje met Jan gaan doen. Informatie delen. Dat wordt heel ingewikkeld, maar wel leuk. Oh, die arme Jan. Dus ja, we gaan Jan een klein beetje gebruiken. Sorry, Jan. Ik ben benieuwd naar de informatie van Jan. Ik ook. Nu wordt het echt poker. Halverwege de reis zijn de verhoudingen in de groep van 6 duidelijk. Simone, Stine en Olcay, 3 totaal verschillende spelers met totaal verschillende karakters, hebben ieder hun eigen strategie. Het verbond van Ruben en Loes, dat mede gebaseerd lijkt op wederzijds wantrouwen, blijft overeind. Ook al probeert Jan ertussen te komen nu hij zijn maatje Emilio is kwijtgeraakt. Zo proberen de kandidaten zich te wapenen tegen een rood scherm. Want één van hen krijgt dat vandaag te zien. En de mol, die zal toekijken. Zogenaamd verschrikt en in shock. We kwamen vandaag terecht bij een hele oude loods, hangaarachtige plek. Gigantisch gebouw, vervallen. Een hele vette, oude industriële plek. Goedemorgen. Goedemorgen. Vanuit dit complex werden tijdens de Koude Oorlog radarsignalen verstoord. Toch moeten jullie het hier van goede communicatie hebben. Sorry. Ik begin er nu al te lachen. Ja, ik schot meteen in de lach. Want daar schort het nogal aan bij ons in de groep. Goede communicatie. Jullie kennen waarschijnlijk allemaal wel dit fenomeen. De woordzoeker. Hier kun je horizontaal, verticaal en diagonaal woorden vormen. Dat gaan jullie doen. Als jullie na een kwartier met de overgebleven letters de juiste slotzin vormen, verdienen jullie €1000 voor de pot. Succes. Well, that sounds easy. Klinkt simpel, ja. Dit zijn de puzzeltjes die je vroeger als eerste deed, want die waren gewoon het makkelijkst. Dan kon je gewoon strepen. Het was echt een supermooi oud gebouw. Enorm grote, hoge hal. En in dat grote gebouw, op de vloer, hadden ze een gigantische woordzoeker getekend. Wow. Het allermooiste woordzoekerspel dat ik ooit heb gezien. Opgeblazen tot gigantische proporties. En wij moesten met verf en met rollers moesten wij de woorden gaan afstrepen eigenlijk. We hadden een kwartier de tijd. Alleen de woorden die we moesten wegstrepen, die stonden in een gebouw naast het gebouw waar de woordzoeker was. Jongens, tempo, hè? We maken het hier. Hallo? Ze staan op de muur. Oh, fucker. Oké, alle woorden hebben iets te maken met het programma. Ja, dus alle namen kunnen we doen. Trust nobody test, opdracht. Dus ik denk, ik kan hier wel heel lang blijven staan. Wat ik ook kan doen is daarheen rennen en woorden gaan zoeken. Oké, volgens mij moeten we gewoon gaan strepen. Ja, ik denk het ook. Het heeft geen zin. Ik dacht, ik ben een beetje te fanatiek geweest in die andere opdrachten. Ik heb hier al eentje, hier Loes. Ik ga weer heel even een stapje terug. Ik ga een beetje weer kat uit de boom kijken. Ik heb Ruben. Maar, Jan, er stond ook molboekje, hè? Dus let even goed Wie op. is de mol? Ik heb... Jij hebt hem? Afstrepen? Wie is de mol? Ik heb dicht. Tussen die woorden zaten in ieder geval alle kandidatennamen. Ik heb Olcay. En allerlei mol-gerelateerde woorden. Hier, waarheid. Waarheid? Hier is de W. Zoals vrijstelling of executie. Oké, wie is de mol is weg. Loes is ook weg.
Stine is wel. Eigenlijk gaat het heel erg goed. We strepen en we strepen. Iedereen zit onder de verf. Ik heb molboek. Witte schoenen als je gaat verven. Zou ik niet doen, tenzij je van wit met groen houdt. Vragenlijst, hier. Maar ja, het gaat volgens mij allemaal heel erg goed. Geheim. Maar zoals elke strip van Asterix en Obelix begint... er was 1 kandidaat die stevig weerstand bood. En dat was Oltje. Bella. Ik heb Bella. Bella. Heb je hem? Ik Geheim? heb nog niks, jongens. Ik was de enige die niet met een verffolder in zijn hand stond. Omdat ik gewoon echt moeite heb met woorden zoeken. Jezus, ik kan niks vinden. Oh, groepsfoto ben je aan het doen. Ja. Maar de groeps is niet helemaal doorgestreept, hè? Maar is het groeps of groepfoto's? Nee, groepsfoto. Met S of zonder S? Joker, jongens, ik heb joker. Verf jij E, O, Misschien krijg je er een als je hem wegstreept. K-E-R. Dus als ik al een keer een woord had gevonden... wilde ik eigenlijk heel snel weer naar de overkant rennen... om weer een nieuw woord te zoeken. En liet ik dus of Stine of Loes mijn woord doorverven. Loes, ga jij verven? Ja, joker, waar? Ja, hier. Oltje, laten we zeggen, Oltje is goed in delegeren. Joker. Ja. Top. Je moet er meer verf op doen, Stien. Ja, maar ik heb een heel lang woord, joh. Ja. Ik had de indruk dat dat wel redelijk liep. Waarheid vond ik. Ik vond code. Ik vond samen met Loes tunnelvisie. Tunnelvisie, oké. Leugen. Is dat een woord? Ik ga het wel even checken. Verloor me wel weer een beetje in het spel. Dus ik word dan toch, mijn fanatisme die neemt het dan toch over. En ben ik toch weer meer bezig met de woorden te vinden dan met rondkijken wie wat deed. Hebben we mol al? M-O-L? Nee, hier. Oké. M-O-L. Leugen is een woord. Leugen is een woord? Oké. Hé, Georgië, daarboven. Hebben we Tbilisi ook? Tbilisi is een woord. Kandidaat is een woord. Hebben we die ook? Jongens, luister heel even. Dit is weggestreept, maar die hele O is vergeten. Wat mij opviel was dat Jan als een soort opzichter de hele tijd aan het controleren was of wij die woorden wel goed afstreepten. Sleutelpositie, maar die O is helemaal Ja, die niet had gedaan. ik niet. Nou, ik weet niet wie die had. Zo gaan we toch nooit geld verdienen? Nee, dat snap ik ook niet. Nee, wie dat... Als die letter er straks nog staat, dan ga je die meerekenen van de open letters die je nog moet hebben. En dan maak je dus een verkeerd woord of een verkeerde zin. Simone, ben je dit weggestreept of niet weggestreept? Tunnelvisie, ja, dat is gewoon een heel woord. Ja, maar dat is nog niet weggestreept. Er zit toch gewoon groen op? Dat zie je Nou, toch? er zit... Nou ja, ik ga er gaan nou niet druk over maken. Het is weggestreept. Hij probeerde mij ervan te beschuldigen dat ik aan het mollen was. Terwijl ik dacht, hou op met checken en ga lekker strepen. Hè? Dan komen we sneller bij het eindpunt. Volgens mij moeten we gaan puzzelen. Letters onthouden, toch? Nee, we hebben Tbilisi nog niet opgelost. Oh nee, Tbilisi nog niet. Tbilisi. Is Tbilisi een woord? Ja, Tbilisi is een woord. Die hebben we nog niet gevonden. Die zoek ik. Ik heb... Nee, geen Tbilisi. Nog 2 minuten, nog 2 minuten. Doet. Toen er werd gezegd nog 2 minuten, toen dacht ik ga nu puzzelen. We moeten die zin hebben. Volgens mij alleen nog Tbilisi. We hebben verder alles. Aan het eind dacht ik ga me alvast bezighouden met welke letters er over zijn. Dus ik kon al in ieder geval zien dat de bovenste 2 of bovenste 3 rijen... dat daar alle letters van weg waren. Bovenste 3 zijn geen letters. Ik had al gezien, het laatste woord is weg, vraagteken. Hier staat een S, een T en een R. Street. Ik had ook het eerste woord al gezien en dat was streept. Dus ik wist al, streept, weg. Hé, maar ik heb hier wel een X liggen. Weet je wel? Een zin met een X erin. Jongens, zullen we niet eerst kijken of we alle woorden hebben? Voordat dan die... We hebben alle woorden behalve Tbilisi. We zijn nu de letters aan het onthouden. Behalve Alleen het woord Tbilisi? Tbilisi. Maar staat Tbilisi daar op het bord? Ja. Ik kan het wel even 1 keer kijken. Even een rondje Tbilisi kijken dan. T, hier T. Schermverraad. Licht, verbond, doorviezen. We moeten gewoon kijken voor alle woorden. Jongens, Tbilisi staat niet op het bord. Tbilisi staat er niet op. Dus dan zijn we klaar. Wie heeft er gezegd dat dat ertussen stond? Echt, Oltje? Nee, dat weet ik niet zeker of ik dat heb gezegd. Ik bedoel, 2 keer Tbilisi roepen oké, 3 keer oké, maar 6 keer... Maar hebben we dan alles? Nee, dan hebben we nog niet alles. Wie streept wat weg? Zoiets? Nee, wie is er niet? Street. Ja, street. Nee, dat kan niet. Street. Kan niet. Hier is ook een lege E, nog een lege E. En de tijd is voorbij. Stoppen met verven. Nadat we bijna alle woorden hadden gevonden en weggestreept, riep Art dat de tijd om was. Alleen alle letters die overbleven zouden samen een zin vormen. En die zin, die hadden we nog niet. Het is wel iets met streept en weg, vraagteken, daar moeten we zin mee maken. En er zit nog een X, een C en een O, best wel raar. Executie hebben we niet weggestreept of wel? Wat hebben we niet weggestreept? Executie niet. Nee, niet. Oh, kut. Dat is mooi. Nee, maar dat is mooi. Want... E-X-E-C-U-T-I-E. Hé, dat geeft niet, want dan hoef ik die letters niet mee te nemen in het woord.
Eigenlijk, als ik er nu over nadenk, ging het helemaal niet zo goed. Het ging best wel slecht eigenlijk. Kandidaten, jullie krijgen van mij 10 seconden. 10 seconden om nog te kijken en dan wil ik de zin horen. De tijd gaat nu in. Er staat zo'n M. Wat doet die M daar niet mee? Hier en die M ook niet. 2, 1 en stop. Ik wil nu een zin horen. Precies. Streep. Zeg iets. Nu. Streept de mol. Streept de mol woorden weg? Ja. Streept de mol woorden weg, versta ik? Ja. Dat is niet goed. Maar niet uit. Niet goed, helaas. De juiste zin is, streepte de mol weg? Vraagteken. Oh, ja. Jullie zaten in de buurt. Bereid je voor op test en executie. Streept de mol weg, betekent dat? Streept de mol het woord de mol weg? Of streept de mol een naam weg? Wie streept de mol? Maar wie streept de mol weg? Goeie vraag. Heeft iemand mol weggestreept? Onderliggende boodschap van deze zin had ik wel graag willen begrijpen vandaag. Maar het valt me op dat de groep nooit echt iets deelt. Na iedere opdracht wil niemand zeggen wat er in zijn envelopje zat, welk woordje die weg heeft gestreept, of hij iets heeft gehaald. Waarom die enorme wantrouwen? Het is toch fijn om informatie te delen. Als het goed is, is er namelijk maar 1 mol. Dus als de rest samenwerkt, dan kunnen we sneller erachter komen wie de mol is. Ik dacht, misschien kunnen wij een beetje informatie uitwisselen over wat we gaan doen. Ja, nee, dat lijkt me een goed idee. Wonderbaarlijk genoeg wilde Jan opeens een 1-op-1 met mij. Aangezien Jan al vanaf dag 1 roept dat ik absoluut niet te vertrouwen ben ik natuurlijk onwijs op mijn hoede. Ik bedoel, als Jan met je wil praten, weet je zeker dat Jan iets van je wil. Dus als ik nou met jou deel wat ik ga doen deze test, dan zou jij dan met mij willen delen wat jij gaat doen? Ja, maar dan wil ik wel echt dat je gewoon eerlijk zegt. En niet dat ik later achterkom dat je het heel anders hebt gedaan. Nee, dat is goed. Ja? We moeten elkaar wel kunnen vertrouwen. We moeten elkaar kunnen vertrouwen, Ja. dat is zeker waar. Oké. Oké, ik zit op Simone. Ik zit al heel lang op Loes. Omdat Ja. daar klopt iets niet, hè? Nee. En dat is een actrice, hè? Die kan alles spelen. Ja, dat klopt, ja. En Ruben. Dus toen we eenmaal buiten stonden, vertelde hij mij dat hij heel graag wilde weten wat mijn spelstrategie was voor de test en executie die eraan zit te komen. En toen heb ik tegen hem gezegd dat ik 100% op Ruben zou inzetten. Maar natuurlijk ga ik dat niet doen, Jan. Hoe zie ik eruit? Zie ik eruit als iemand die uit Waalwijk komt? Alles op Ruben. Ja. Alle ballen op Ruben. Alle ballen op Ruben, ja. Ik heb ergens de neiging om dat te geloven. Oltje is zo'n flap uit af en toe. Waarom zou ze zeggen dat het niet zo is als het wel zo is? Oké, maar kunnen we dan niet een bondje hebben met elkaar? Dat hebben we toch op dit moment. Nee, maar als ik er niet uit lig vandaag, dan ga ik alleen maar informatie met jou delen, ja? Want ik zie best wel veel. Aan het einde van ons gesprekje dacht ik, nou, misschien kunnen we nou een bondje hebben met elkaar. En toen ik dat voorstelde, toen pruttelde Jan weer echt tegen. En hij zei ja, maar ik zag in zijn ogen dat het nee was. Jij hebt een bondje met Loes en ik heb net even met Oltje gebabbeld. Ik denk, als wij dat allemaal bij elkaar bundelen, dan moeten wij een heel eind kunnen komen. Dus jij hebt informatie van Oltje? Ik heb informatie van Oltje. Ja. Maar dan wil ik wel hier en nu, een man, woord een woord, dat wij elkaar de waarheid moeten gaan zeggen. Oké. Oltje, maar dit is echt cruciale informatie, die zegt dat ze volledig op jou zit. Mooi. Maar ze zegt ook, komt-ie Ruben, komt-ie, dat ze dat de vorige test ook al zat. En Oltje is er nog. En toen dacht ik, dat ga ik even aan Ruben voorleggen. Nou ja, wat moet ik daarop zeggen? Nou, heb jij daar een verklaring voor? Dat zij er nog in zit, terwijl ze de vorige keer volledig op mij. Ja. Ja, dan heeft ze toch iets met de test goed gedaan. Of een fout gemaakt, dat weet ik veel. Maar ja. En jij bent niet de mol? Ik ben niet de mol. Oké. Maar ik heb gezegd tegen Oltje dat ik dit aan niemand zou vertellen. Dus als jij het dan ook niet aan haar en niet aan Loes wil vertellen... Dat is goed. Ja. En vertel me ook nog iets over Emilio? Ja, dan... Hè? Dan heb ik het idee dat ik toch meer... Nou ja, ik heb jou de mogelijkheid gegeven om 2 jokers te doen. Ja, maar niet de mogelijkheid om €1000 in de pot te gooien. Nee, maar ja, wat had jij liever gewild? Ja, voor mezelf 2 jokers. Ja. Maar kennelijk had je dus niet gedacht... Jij ging toch voor geld? Zwaar. En wat had jij nou gekregen als ik 2 jokers had gekregen? Ik had niks gekregen. Niks? 0. Dat is de waarheid? Dat is de waarheid. Finale? Graag.
Tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, ligt uit het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Ik moet mezelf nu echt dwingen om te blijven spreiden. Ik heb Stine altijd wel op mijn vizier gehad, dus ik heb Stine altijd wel weer ingevuld. En Oltje de vorige keer ook al een beetje, omdat ze de rare dingen blijft doen. Omdat ik er slecht kan peilen. Omdat ze liegt. Ze doet haar best, maar doet ze dat nou echt? De mol is Ruben Heijn. Ik heb een soort overzichtje gemaakt van alle opdrachten tot nu toe. En stelselmatig is Ruben degene die of niets verdient, of eigenlijk heel weinig denkkracht inzet tijdens de opdrachten. En dat is niet 1 keer, dat is echt meerdere keren nu. Jan staat ook nog steeds op mijn verdachte lijstje. Simone laat niks los. Niks. Is een gesloten boek. Is helemaal een gesloten boek. En dat vind ik verdacht. Ruben is af en toe best passief in de opdrachten. En een beetje... ja, klungelig, klinkt zo onaardig, maar dat hij net dingen onhandig doet. Het zou me verbazen als er niet nog meer mensen Ruben Heijn verdenken. Er zijn een aantal kansberekeningen die natuurlijk vrij logisch in te vullen zijn. Kijk, er zijn meer vrouwen in het spel dan mannen. Dus is de mol een vrouw? Kijk, tot nu toe heb ik in elke test Loes meegenomen. En tot nu toe zit ik nog in het spel. It's a gut feeling. Kom maar op met die test. Ik heb me best wel goed voorbereid. Ik bedoel, het helpt toch ook echt wel als je dingen opschrijft. Ik had het onderschat. Dus ik ben heel druk aan het opschrijven, zodat ik gewoon minder vragen hoef te gokken en meer vragen ook echt weet. Want dat gokken heeft me wel ver gebracht. Maar ja, vanaf nu moet je het gewoon weten. Mijn verdachten zijn op dit moment Loes, Jan en Ruben. Loes is steeds een subtiele middenkracht die net niet de leiding neemt, net wat geld de pot binnenrent, maar ook erg onzichtbaar is in het spel. Jan zou de geniaalste mol zijn aller tijden, maar ik weet niet of zijn fanatisme hem niet ook in de weg zou kunnen zitten voor een goede mol. We zijn halverwege onze reis. En jullie zitten hier nog met z'n 6. En de finale is maar plek voor 3. En dus krijgt zo dadelijk de eerste van de resterende afvallers zijn scherm te zien. Om dat te voorkomen is de juiste informatie cruciaal. Maar hoe kom je eraan? Als je geen bondgenoot hebt. Of als je bondgenoot misschien niet te vertrouwen is. Wie moet je geloven? Wat moet je negeren? Eigenlijk is er maar 1 manier om daarachter te komen. Door je scherm te zien. Misschien wel voor de laatste keer. Simone. Oltje. Jan.
Stine. Er zijn er nog 2 over. Ruben en Loes. Ruben. Loes. Laat hem maar zien. Je mag afscheid nemen, Loes. Ja. Loes. Mijn Loes. Mijn kamergenootje Loes. Mijn bondgenote Loes. Mijn mol Loes. Is weg. Ik ben stupefait. Vanaf aflevering 1 heb ik haar eigenlijk meegenomen in de test. Hoe kan het dat ik hier nog ben? Hoe kan dit? Ik was echt stom verbaasd. En daarnaast ook echt best wel verdrietig. Loes, ik heb maar 1 vraag. Wat is er misgegaan? Ik heb te weinig gespreid, denk ik toch. Zo met terugwerkende kracht dacht ik, shit, ik zit te veel op 1 iemand. Je ziet er gewoon een beetje bleekjes van. Ja, ik baalde ook wel echt van, ja. Ik vond het superleuk. Was wat te zien, denk ik, hè? Ja. Nee, ik heb het heel erg naar mijn zin gehad. Je hebt een bondgenootschap met Ruben. Hoe kijk je daar nu naar? Ik weet het even niet. Ik denk wel echt dat hij het niet is. Dus dan vind ik het knap hoe anderen dan wel vol op hem zaten, geloof ik, en wel door zijn ten opzichte van mijzelf. Maar we gaan het zien straks in het Vondelpark. Of hij het misschien toch gewoon is. Maar ik denk het niet. Het is jammer dat het voorbij is. Ja, denk ik ook. Goeie reis. Dankjewel. Ik verwachtte elk moment Jack Nicholson die zijn kop door de deur zou steken. Here's Johnny! Ik had echt letterlijk een brain freeze. Hondje Guls. Laat ze even zien. Er gaan vandaag 3 families hier binnen het dorp verhuizen. Perfect, perfect. Als je deze opdracht slim aanpakt, kun je voorkomen dat je bij de executie je scherm te zien krijgt.